Ja, voorzitter, deze BBB-bewindspersonen zitten er nog maar kort. Maar zaken die vroeger onmogelijk leken, lijken nu ineens wel mogelijk. Want deze minister heeft de derogatievrije zone rondom stikstofgevoelige Natura 2000-gebieden verkleind van 250 naar 100 meter. Daar hebben we met de voormalige minister van Landbouw nog een hevig debat over gevoerd. En het zou echt onmogelijk zijn volgens hem destijds. En het kan dus wel. En deze maatregel zorgt direct voor meer mestplaatsingsruimte voor boeren. Deze minister heeft eindelijk een advies van de Commissie Deskundige Meststoffenwet uit 2021 overgenomen, waarmee de excretienormentabel voor stikstof en fosfaat wordt verlaagd. De normen in deze tabel worden gebruikt om te berekenen hoeveel mest melkkoeien produceren. En het heeft lang moeten duren, maar ik vind het fijn dat de minister dit nu toch heeft gedaan. Ook heeft deze minister het uitrijseizoen voor mest dit jaar verlengd. En niet alleen dat, ze was er ook nog eens op tijd mee, zodat boeren rekening konden houden in hun bemestingsplan. En deze minister heeft de inzaaidatum voor het vanggewas verlaat met 3 weken. Weg met de kalenderlandbouw. De afroompercentages voor varkens en pluimvee, hoewel nog steeds een pijnlijke maatregel, zijn wel omlaag gegaan ten opzichte van het plan Adema. Voorzitter, deze minister heeft ervoor gezorgd dat overnames binnen families nu volledig zijn uitgezonderd van afroming. Deze minister heeft ervoor gezorgd dat graslandsubsidie verder omhoog gaat, zodat boeren gecompenseerd worden voor de hogere mestafzetkosten. Deze minister gaat ervoor zorgen dat er wordt gestimuleerd op mestverwerking, onder andere door het beter benutten van de capaciteit in de bestaande vergunningen. 7,5 miljoen is uitgetrokken voor subsidies hiervoor. Deze minister gaat inzetten op het vergroten van export van mest, onder andere door het aanstellen van een mestgezant. Deze minister heeft ervoor gezorgd dat er verwerking van mest in potgrond kan komen. Dat lijkt iets heel kleins, maar er kan miljoenen kilo stikstof kunnen daarin worden verwerkt. Het is enorm creatief, innovatief, circulair en het laat echt zien dat deze minister naar alle opties kijkt. En tot slot is deze minister serieus bezig met het niet langer meer het hele Nederlandse grondgebied aanwijzen als kwetsbare zone. Iets wat ook echt niet kon volgens haar voorganger. En dan hebben we een staatssecretaris die volledig zich inzet, niet volledig, want dat zou een beetje een saaie baan zijn, maar zich heel hard inzet voor het reguleren van de wolf op een goede manier. Dat kan binnen de regels die wij hebben, ook in Europa, tot teleurstelling van de heer Van Meijeren dan weer. Maar goed, we kunnen niet iedereen tevreden houden. Voorzitter, bij het herstellen van het vertrouwen in de overheid horen investeringen. En nee, dit ga ik overslaan. Dit gaat helemaal over waar we het over hebben gewisseld. Voor de kijkers thuis, dat gaat over het NPLG, gaat over het transitiefonds. Dus dat kunnen we snel doorheen. Ja. Agrarisch natuurbeheer, zal ik het toch even over hebben? Is wel een gezellig onderwerp hoor. Het komt me heel erg bekend voor, dus dat hebben we net ook al behandeld. Ja, agrarisch natuurbeheer, de 500 miljoen. Voor de mensen die het hebben gemist, dat hebben we uitgebreid behandeld. Dus dat kan ik ook overslaan. Gewoon even die laatste alinea waarin u iedereen bedankt. En de voorzitter. Ja, dit is allemaal mooi nagedaan. Echt pagina na pagina. Dat is wel weer mooi. De minister, de beëdigingsregeling. Ja, dit wil ik nog wel even noemen, voorzitter. De minister heeft een brede beëindigingsregeling aangekondigd. En ik begrijp dat vrijwillige beëindigingsregelingen nodig zijn. En een boer die vrijwillig stopt, moet daarin zo goed mogelijk begeleid worden. Maar ik wil ook mijn zorgen uiten. Want wat weggaat, komt nooit meer terug. En wat heel veel mensen vergeten, is dat het bij het beëindigen van een boer, het bedrijf, dat kost bijna 3 werknemers gemiddeld dan gezien hun baan. En dat gaat bijvoorbeeld om afnemers, zoals slachterijen en zuivelbedrijven, maar ook om personeel dat door de boeren wordt ingehuurd, zoals vrachtwagenchauffeurs, loonwerkers. En door alle plannen, excuses, en door het stoppen van heel veel boeren, we praten echt over duizenden boeren, kunnen zeker 30.000 werknemers in de landbouwsector hun baan verliezen. En dat blijkt uit een analyse van de vakbond CNV. En kan de minister reageren op deze analyse? Kan de minister bevestigen dat het om 30.000 banen gaat bij de krimp van de veestapel op de
met de huidige laatste cijfers? En kan zij uitleggen wat dit met de leefbaarheid op het platteland doet? En is de minister in gesprek met haar collega-minister van Sociale Zaken en Werkgelegenheid om een leegloop van het platteland te doen voorkomen? En dan wil ik het ook even over de wolf hebben. Incident op incident vindt plaats. En ik ben blij met het succes van deze staatssecretaris en de verlaging van de strikt beschermde status van de wolf. Maar meer is nodig. Recent zijn in het Zwolse bos bij Heerde op 25 september twee faunabeheerders aangevallen door een wolf. Een ander woord voor faunabeheerders is boswachter. Deze faunabeheerders zouden de wolven met stokken van zich af hebben moeten slaan. En volgens Staatsbosbeheer was het voorval niet atypisch genoeg om het voorval zelf naar buiten te brengen. En de mensen die er recreëren ervoor te waarschuwen. En zij citeren, wij hebben het wel gemeld bij de instanties die het moeten weten, maar de ontmoeting vond plaats op een rustige plek in het bos waar weinig recreanten komen. Aldus een woordvoerder van Staatsbosbeheer. En ik schrik daar wel van. Er komen weinig recreanten, maar er komen dus wel recreanten. En wat maakt het uit of er veel of weinig recreanten komen? Al komen er in het hele jaar maar 3 mensen in dat stukje bos. Het zou maar een vader, een moeder en hun kind zijn. En dat kind zou worden gegrepen. En ik hoop niet dat mensen denken dat doe aan bangmakerij. Maar we weten ook dat er eerder dit jaar al een meisje is gegrepen door een wolf. Hè? Dat is geen bangmakerij. De kans zit daar gewoon in. En ik wil graag van de staatssecretaris weten wat de laatste stand van zaken is. De aanvallen worden nu door het wolvenmeldpunt vastgelegd. En op de website van Melkvee is het volgende te lezen. Dit meldpunt is door Bij 12, de uitvoeringsorganisatie van de provincies, ondergebracht bij een pro-wolforganisatie namelijk de Zoogdierenvereniging. En op de vraag of het meldpunt beter kan worden ondergebracht bij een neutrale organisatie, laat gedeputeerde Zoet weten, de gedeputeerde in Gelderland, dat gesprek voer ik, hè, dus over een neutrale organisatie waar je dat onderbrengt, dat gesprek voer ik binnen het interprovinciaal overlegorgaan. Het zou in ieder geval helpen dat we over objectieve informatie beschikken. En kan de staatssecretaris op deze uitspraak reflecteren en is het noodzakelijk en mogelijk een objectief meldpunt op te richten?